Op zich smaakt het wel naar carrotcake. Maar misschien vind ik het wel heel lekker. Oh. Een hele goede morgen, welkom of welkom terug op mijn kanaal. Mijn naam is Tonje en ik ga vandaag alleen maar dingen eten die ik niet lekker vind. Ik ga vandaag dus alleen maar dingen eten die ik zelf nooit zou kiezen. Of waarvan ik denk dat ik het niet lekker vind. Of dat ik in het verleden wel eens heb gegeten en het niet lekker vond. Ik wil namelijk mezelf even uit mijn comfortzone halen. Want als je mijn What I Eat in a Day ziet, er komen vaak dezelfde dingen in terug. Ik hou gewoon van kwark en van mijn volkoren brood met pindakaas en aardbeien. En van mijn simpele maaltijden. Maar het is goed om ook een keer nieuwe dingen te proberen. En soms kom je dingen tegen waarvan je denkt dat je ze niet lust. En wat uiteindelijk heel lekker blijkt te zijn. Dus, let's go! Ik heb wel echt eerst even mijn normale koffie nodig. Dus die ga ik eerst maken. Ik ben trouwens aan het afvallen, dus wellicht zie je mijn dingen wegen. Want ik hou mijn calorieën bij. Dus als je dat triggerend vindt, sla die stukjes dan even over of kijk de video niet. Ah, koffie. Mijn eerste maaltijd lijkt door iedere fitness chick influencer echt geliefd te zijn. Behalve door mij. Havermout. En een donut. Maar nu ga ik carrotcake havermout maken. Misschien is dat wel lekker. Ik snap niet waarom je wortel in havermout zou doen. Maar oké. Okay. Ik heb ook geen idee wat een goede wortel havermout ratio is. Dus havermout met sojamelk, een beetje stevia, wortel, kaneel, yoghurt, walnoten en honing. En een beetje zout. Geen idee waarom, het ziet er nu zo uit. Op zich smaakt het wel naar carrotcake. Ik had het erger verwacht. Ik vind het even goed niet echt lekker ofzo. Ik vind dat dit mijn standaard ontbijtje wordt, maar de wortel maakt het meer crunchy en de walnoten. En dat mis ik meestal bij havermout. Dus ja, nu op naar de donut. Ik eet mijn donut met mes en vork, don't judge me. Nou, dit is best lekker. Wat nou als ik mijn donut stukjes in de havermout doen. Een hapje donut, best prim. Maar het is nu al machtig. Oh. Ik ga carrot cake met donuts proberen. Maakt het wel een stuk zoeter ineens. Drunk. I've never seen you clearer than now. We're flying high. Op. Nog steeds niet mijn favoriet. Maar wel leuk om een keer weer wat nieuws te proberen. En ik denk ook dat overnight oats op deze manier. En dan de volgende ochtend dat je er gewoon wat walnoten en yoghurt erbij doet. En dan de deur uit kan. Dat het misschien wel eens een idee is voor de toekomst. Het is lunchtijd. En ik ga weer iets maken wat ik echt heel vies vind. Dat denk ik. Bananenpannenkoeken. Natuurlijk moeten er wel pannenkoeken aanwezig zijn in de video. Maar ik hou niet van warme banaan of banaan op een andere manier in je eten of zo. Ik hou van bananenmilkshake, bananenijs, banaan gewoon, banaan op mijn kwark. Maar banaan op brood of gebakken banaan. Of gefrituurde banaan. Ik zit dus een beetje op internet te kijken. En ik zie hier nu iets. Lekker eten met Linda. Linda zegt, deze bananenpannenkoeken bestaan uit slechts 3 ingrediënten. Er is geen meel, suiker of zuivel toegevoegd. Je hoeft je er dan ook niet schuldig over te voelen.
Hoezo zou jij je schuldig voelen als je meel of suiker eet? Come on, Linda. Ik hoop dat Linda in 2020 beter weet. Het is eigenlijk dus gewoon een banaan met een ei. 1 banaan, 2 eieren. Is dat de juiste ratio? Ik heb er nu al geen zin in. Pick up the phone, I really need to talk with. Het moet toch nu wel goed zijn? Because if you're not home, I wonder where you slept last night. Dit is toch echt een faal, jongens. Kijk nou, sneeuw. Je ziet ook echt stukjes. Pick up the phone, I really need to understand. Never had no trust issue. Ik heb lunch. Nou, tadaa. Ik heb dezelfde toppings gebruikt als wat ik normaal eigenlijk zou doen. Gewoon, ik heb melkunie, vanillekwark, blauwe bessen, aardbeien en honing. Ik dacht, dat is wel zo eerlijk. De banaan is gewoon zo overheersend. Ik snap niet dat mensen die dit maken kunnen zeggen... Je proeft de banaan niet eens. Pardon. Misschien heb ik het niet helemaal goed gemaakt. Misschien moet ik een keer zeg maar verder lezen dan alleen de ingrediënten. Zodat ik ook zie hoe ze het maken. Maar nee. Ik zag ook gewoon de bananenstukjes er nog in zitten. En die proef je dan gewoon. Weten we dat ook weer? Bananenpannenkoeken. Nog steeds niet mijn ding. Ik zie jullie bij mijn snack. Tijd voor een snack. Ik heb ten eerste lekker glas lekkere beker limonade met bloedsinaasappel grapefruit smaak siroop. Again, weer iets waar ik zelf nooit voor zou kiezen. Maar misschien is het wel heel lekker. Daarnaast heb ik mango en selderij. Allebei eet ik nooit. Mango heb ik een keer geprobeerd, een aantal keer. Maar ik weet niet, misschien is het gewoon telkens niet rijp als ik het eet. En selderij, ja, ik weet niet. Ik weet niet, gewoon nooit geprobeerd. En ik heb deze dingen. Chocolade en mint of chocolade en sinaasappel. Het hoort gewoon niet bij elkaar. Naar mijn idee. Maar misschien vind ik het wel heel lekker. Dus, eerst het drinken. Want ik heb hier lekker ijs in gedaan. En ik heb dorst. Oh, wauw. Oh, dit is echt heel lekker. Het smaakt inderdaad naar grapefruit. Hij is niet te zoet. Meestal is deze wel erg zoet. Maar dat valt dus wel mee. Echt een aanrader, mango. Ik heb opgezocht van wanneer is een mango rijp. Ze zeiden als je een beetje in kan deuken of zo en hij terugveert. Maar de binnenkant was even goed best wel hard. Dus ik heb een beetje van de buitenkant genomen. Het smaakt niet zo zuur als dat ik me herinner. Dus ik denk gewoon echt dat ze niet rijp zijn geweest. Ja, ja. Dit stukje dan weer wel. Niet echt zuur, maar meer een soort pittigheid of zo. Klopt dat? Kan dat kloppen? Mango is het niet voor me. Selderij dan. Oh. Waarom zouden mensen dit eten? Oh, wat vies. Nou, weet je dat ook weer? Oh, ik ga het ook niet opeten. Oké, nu kijk ik. Misschien is dit wel lekker. Waarschijnlijk niet. Waarschijnlijk is dit echt één dikke faal. Behalve de grapefruit limonade. Het is niet zo slecht. Als ik me herinner. Maar ik snap de combinatie gewoon niet. Het is chocola. Maar het is wel fris. Waarom zou je dat willen? Dat was echt een fail. Tot nu toe moet ik eerlijk zeggen gaat de dag nog niet zo goed.
Ik heb nog niks gehad behalve deze. Deze vind ik wel echt lekker. Maar verder, qua eten heb ik nog niks gehad waarvan ik dacht, wauw, dat is echt lekker. Ik zie jullie bij het avondeten. Ik heb avondeten. Het is zalm. En zalm is ook weer iets waar ik echt zelf nooit voor zou kiezen. Sushi, hartstikke lekker. Maar zo, nee. Het is een zalm met gerookte zalm, met avocado, jasmijnrijst en teriyaki saus, sojasaus, een beetje mayo. En wat heb ik er nou nog meer in? Sla. Dat was het toch? Ik denk het. En het ruikt naar zalm en dat vind ik gewoon niet lekker. Ik heb extra sojasaus toch gedaan. Vind je het lekker? Het is wat te doen. Dan was het niet super slecht, maar ik weet niet. Ik kan het gewoon niet eens worden over de smaak van vis, van gerookte zalm. Wat is het verschil tussen, tussen deze zalm en de zalm die je eet bij sushi? Want die lust ik gewoon. Daar zit niet echt een smaak aan ofzo. Dat is verse vis, dat komt direct van de vis. Dit is vaak een geïrde zout of iets gelegd om gerookt. Gerookt om te bewaren. Anyway. Bijna klaar. En ik zie jullie bij de avondsnack. Ik heb deze ijsjes gehaald. Again, iets wat ik echt zelf nooit zou halen. Met appelsap, aardbeienpuree, bietensap, blauwe bessenpuree, citroensap. En hij is best lekker. Dus eindelijk iets wat geslaagd is vandaag. Yes, de dag zit erop. Wat hebben we geleerd? Ik lust heel weinig dingen. En ik vind nog steeds havermout niet lekker. En donuts niet. En zalm niet. En mango niet. En banaan, ei, pannenkoeken niet. En chocola met rare smaakjes niet. Maar het was wel heel leuk om weer even uit mijn comfortzone te komen. En nieuwe dingen te proberen. Wie weet, soms zit er wel echt iets lekkers bij. Zoals dat ijs, dat was wel heel lekker. De appelsmaak overheerste wel, moet ik zeggen. Er zat ook appelsap in. Het was best duur, dus het geld heb ik er eerlijk gezegd niet voor over. Dan neem ik gewoon liever een perenijsje of zo. Heel erg bedankt voor het kijken. Like de video als je hem leuk vond. Of dislike hem als je denkt, waar heb ik het afgelopen kwartier naar gekeken. Het is een vrije wereld. Dat mag natuurlijk allemaal. Abonneer op mijn kanaal als je meer van mij wil zien. En ik hoop heel erg je de volgende keer weer terug te zien.